Gaat het met jou? Redelijk goed. Ik heb begin september nog even ziek geweest, dus dat was een klein beetje verstoring in de voorbereiding voor mij. Maar op dit moment gaat het terug wel redelijk goed. Voorbereiding op het veldritseizoen. Wanneer begin je eraan? Normaal 12 oktober, maar we moeten nog een beetje kijken natuurlijk met de startcontracten en zo. Maar in Beringen zou ik normaal gezien aan de start komen. Je bent wel vaak de man van het seizoensbegin. Hè? Is dat nu ook weer de bedoeling? Ja, dat is wel de bedoeling, maar goed, de concurrentie heeft dat de laatste 2-3 jaar ook wel op, dat het in het begin moet gebeuren. Dus ik denk dat het zeker niet makkelijk zal zijn. Er staan weer wat jonge mannen aan de deur te kloppen, dus we gaan er toch klaar voor moeten zijn en ik denk dat het van in het begin wel alweer een hoog niveau zal zijn. Ja, want Thibaut Nijs heeft al aangekondigd dat hij er ook meteen wil staan, hè? Ja, ik denk dat Thibaut ook wel iemand is voor de eerste maanden. Dat hebben we vorig jaar ook wel gezien. Dat hij misschien wel zijn vorm van de weg doortrekt. Natuurlijk weet ik niet hoe dat hij dit jaar zal inplannen, maar voor mij is wel een iets constanter seizoen zoals vorig jaar weer iets belangrijker geworden. Klassementen zijn toch ook belangrijk, kampioenschappen. Dus ja, het zal wel een interessant seizoen worden, denk ik. Kort over vandaag, wat is de bedoeling? Is dat echt een wedstrijdprikkel, afstand hebben, wat vermogen kweken of wil je voor meer? Ja, het is vooral de intensiteit voor ons die heel belangrijk is. Volgende week vertrekken we ook op stage om dan weer echt puur te focussen op de cross. Dus dit is een beetje de laatste kans om inderdaad die duur wat op te doen en die intensiteit. Maar de finale ziet er heel lastig uit, dus zal het voor ons wel pittig zijn. Succes! Dank u wel.
Julien Alaphilippe, si je ne me trompe pas, aujourd'hui sera ta dernière course en Belgique sous le maillot de Soudal Quickstep. À quel point as-tu envie de te montrer? Ouais, chaque course est spéciale maintenant jusqu'à la dernière. Et en Belgique, ouais, c'est encore plus spécial. Après, voilà, on a une belle équipe ici pour attaquer. On n'a pas vraiment de purs sprinters, donc super motivé pour faire la course. Attaquer dans la zone vallonnée, cela doit être le plan, je pense. Ouais, exactement. Aujourd'hui également le dernier test de course avant les championnats du monde à Zurich. Tout se passe bien dans ta préparation? Ouais, c'est aujourd'hui la dernière journée importante, je pense. Donc, je vais faire des efforts et donner le maximum. Et je suis super motivé pour aujourd'hui, la semaine prochaine et les dernières courses en Italie. Mais pas trop de fatigue à cause du décalage horaire après le Canada? Non, j'ai bien récupéré. Quelle course attends-tu aujourd'hui? Une course difficile, j'espère que ça sera une course dure. En tout cas, on va faire le maximum pour que ce soit une course dure. Et ouais, on va voir. Merci. Jasper Philipsen, hoe sta je hier met welk gevoel? Ja, op zich zeker geen slecht gevoel, maar Ik ook wel eens proberen in de heuvelzone, of zit dat er niet meer in op het einde van het seizoen? het zal een beetje afwachten zijn hoe dat de benen aanvoelen. Maar
ja, het is een mooi parcours. Het zijn lastige hellingen, maar natuurlijk ook niet de zotste hellingen. Dus het kan wel verschil gemaakt worden en kan wel koers worden. Het is altijd toch wel een beetje spannend, hè? Wat gaat het zijn? Gaan de vluchters wegrijden en wegblijven? Of gaan de sprintersploegen zoals Alpes in de Koning het proberen controleren? Dat is eigenlijk het spel vandaag. Hè? Ja, klopt. Dat is wel een mooie spannende wedstrijd. Dat is zeker geen duidelijk scenario dat er voorhanden ligt, maar ja, dat maakt het ook wel mooi.
Geçen zaten. Lekker mais.
énorme kans.
Jonathan Campbell, hein. De 300 meter van de aankomstzekerheid was er overweg. De winnaar op de race, dames en heren, van de uitgave 2024. Tweede plaats gaat wegnemen voor de andere lokale laatste leden. De man die eindigen. Deze uitgave. Er zijn nog altijd renners die naar de aankomstlijn komen. We blijven alert zodat zij een veilige aankomst kunnen maken. U maakt zich nog eens aanbevolen.
suffering. Okay, good. Go with this. Okay, yeah, I'm here. Okay. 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 Yeah. Okay. Good. Verder ook nog een woord van dank aan de volgorgeluid Don Reinhardt met vestiging uit Aalst, Zottegem en Oudenaarde. Hier de wagen met de groene vlag. Dit betekent het einde van de wedstrijd hier van de Super 8 Classic. We nodigen u zometeen uit het rond van het huldigingspodium, waar collega Christophe de huldiging voor zijn rekening zal nemen, waar de eerste, de tweede en het derde in uitzag zo meteen gehuldigd wordt. Ook een woordje van dank aan de voetballers voor de studio. Ook de staatsgemeente willen we even gemaakt al wat de wedstrijd van de stad ging om 13 uur. Zijn we daar van de stad gegaan met 153 renners. En er ook nog